aching with the feeling of a freedom of an eagle when she flies. Turning all the world away, she smiled upon my soul as I lay. And the shadows of her eyes. Waking in the morning with the feeling of her fingers on my skin. Wiping out the traces of the people and the places that I've been. Teaching me that yesterday was something that I never thought of trying. Talking of tomorrow and the money, love and time we had to spend. Dank u wel. Vriendelijk welkom, ook namens onze groep Trent. Leuk, lekkere volle bak. Bedankt voor de bloemen. Kan ik allemaal niet persoonlijk doen. We hebben hier, die wil ik ook wel even laten zien, in de vorm van een gitaar. Mooi, hè? Ik kan hem niet in het gezicht zetten. Hoe die smaakt, weet ik niet. Het zal wel heerlijk zijn. Ik heb ook niet gedacht dat we het zouden halen, hoor, 10 jaar. We hebben zeer veel wisseling in de band gehad. Peter en ik zijn hem eigenlijk begonnen. Peter is er grijs van geworden, ik kaal. Archie is er niet zo gek lang bij, kun je aan zijn haar zien. Gerard die gegeld met een scheermesje te kopen. Roel 7 jaar, kan je ook zien dat hij grijs geworden is. Nou, ik wil u nog even kennis laten maken. Peter Verbenen, die kent u al, de meeste van u wel. Onze stielgitarist. Ja. Nou, mag u straks nog een applausje geven. Want dit is een ding, dat heb hij gewoon gekocht, hè, die stielgitaar. Hij heeft een Framus gehad, die was te zwaar. Dat was net een werkbank, zei hij. Toen heeft hij Showbird gehad, dat was te licht. Als hij die kniepedalen gebruikte, dan ging dat ding heen en weer. Nou, deze, dat tilt hij zijn aan een breuk aan. Dat is veel te veel gewicht. Toen zegt hij van, joh, koop een draaibank en een zootje aluminium. Ik ga het er zelf in maken. Nou, die staat daar. Dat is een 12-snarige stuurgitaar. Helemaal zelf gebouwd, de plate. Knap stukje werk. Zelf gebouwd, gespoten, alles. Ja, je moet er een tik voor hebben, eerlijk waar. Als je daaronder kijkt, al die mechanieken. Ja, het is niet te leren. Kinderen. Ja, misschien dat kinderen kunnen leren. Crosby, Stills, Nash & Young, die probeerden het wel. Teach your children. Children well, their father's hell will slowly go by, and feed them on your dreams, the ones they pitch, the ones you know by. Ik zal me niet zeggen hoeveel jaren ik al met country music te maken heb. Dat is al heel lang. En als ik opzij in de coulissen sta te kijken naar een band als deze, dan denk ik altijd, wat hebben we allemaal beleefd? Wat hebben we allemaal gedaan? Als je dan terugblikt, dan kom je aan ups en downs, leuke dingen. Goede opnamen en minder goede natuurlijk. Kleine zaaltjes met een minim podiumpie of een heel groot podium, dat kan ook. En wat mij vaak wordt gevraagd is... Hey, zijn dat allemaal aardige mensen, die country jongens? Ja. Zo nu en dan is er weer eens nieuw talent. Of talent wat al een poosje bezig is, maar waar u nog weinig van hebt gehoord. Zo'n talent mag ik vanavond bij u aankondigen. Plaatjes gemaakt en nu in levende lijven voor u. Dames en heren, Corina. La, la, la. La, la, la.
Churches I come looking for a job, but I get no offers. Just to come on from the boys on 7th Avenue. I do declare there were times when I was so... Corina, dames en heren. Dank je. Dank wel. Dank u. Dankjewel Corina en Gerard. Ik heb het wel eens meer verteld. Ons land beschikt over een behoorlijk aantal goede, iets minder goede, slechte bands niet eigenlijk. Maar wij hebben vanavond voor u natuurlijk het beste neergezet. Niet alleen de jarige Trent, maar ook Dorsley Edition. Allereerst wil ik namens de Dorsley Edition natuurlijk onze collega's, de groep Trent, van harte feliciteren met hun 10-jarig bestaan. En hopen dat er nog 15 jaar bij komen. Over 25 jaar, Peter, dan doen we het wel met Indische hapjes. Hé? Wij gaan verder met een liedje van Chet Atkins. En het nummer heet Whispering. Optreden. Voordat we hieraan beginnen, wilde ik graag een van de redacteuren van het blad Nashville, Tennessee op het podium roepen. Toen ik daar straks het blad Country Gazette liet zien, toen was Nashville, Tennessee nog niet in mijn handen. Nu wel. Ja, meneer. Even. Hij ruikt nog naar de drukkerij, Cor. Middenin. De huisfotograaf. Ze zeggen wel eens een profeet is in eigen land niet geëerd. Het lijkt me vreselijk moeilijk om als orkest voor je familie te spelen. Maar het zijn wel de beste fans natuurlijk. Meneer Sanne. Ja, dank je Gerard. Mensen, een hele goede avond hier allemaal op het feest van Trent. Wij zijn er ook. Ik zat van de week even naar de televisie te kijken en toen het 5:30 journaal met Maartje van Wegen. En toen stond er op een gegeven moment Trent volgens Boos. Ik denk dat is raar, want ik zie nogal eens wat avonden waar deze groep optreedt. En ik zie haast nooit mensen die boos zijn eigenlijk, dat is maar zelden. En terecht, want de groep waar we het hier over hebben, die stralen een zekere warmte uit. Ze spelen uitstekende country muziek. En dan is het al heel raar als je dan ziet dat de Trentvolgers boos zijn. Dus daar klopt niet zo gek veel van. Maar het ging natuurlijk ook niet om deze Trent, dat gaat om hele andere mensen. Mensen van de omroep en zo. En die zijn voortdurend boos, daar kan ik uit ervaring over praten. Gerard dus niet. Maar in ieder geval, Trent die viert vandaag het 10-jarige bestaan. Wij hebben dat gehonoreerd in ons blad. Middels een heel goed artikel van collega Harry de Vroege met de nodige humor daarin. En dat is niet helemaal ten onrechte, want ook deze groep is niet vrij van enige humor. Ik mag zeggen dat ik ze... Cor Koepelman en zo. En... in ieder geval, ik heb deze groep meegemaakt vanaf het min of meer het begin. In het begin had ik ze niet zo in de gaten. Dat heb je meestal met nieuwe groepen. Je ziet het niet zo goed en dan later dan blijken ze verdomd goed te spelen. En dan blijken ze ook nog meer te kunnen. Ze kunnen ook op voortreffelijke wijze allerlei artiesten begeleiden. Ze doen altijd hun huiswerk erg goed. Recentelijk hebben we daar nog weer een voorbeeld van gehad met
Amerikaanse dame Diane Jordan, met Dick Denburn. Kortom, ik zou een heel verhaal over deze groep op kunnen en willen hangen, maar ik doe dat niet omwille van de tijd. Ik weet dat bij humor hoort iets. Meestal gaat het gepaard met drank. En je kunt de jongens van Trent nergens gelukkiger mee maken dan met een fles drank. Dus we hebben... Dus ik heb iets meegenomen namens de redactie van Nashville, Tennessee. En ik wil dat graag aan de leider geven, die ik bij voorkeur Cor Koepelman noem. Daar heeft hij ontzettende hekel aan, dus zolang als hij dat nog vervelend vindt, blijf ik het ook doen. Cor, als jij dat even namens de band in ontvangst wil nemen, dan wens ik de band nog een heel lang leven beschoren. Dankjewel, meneer Pannen. Joep, zei ik het. Dankjewel. Oké. Kijk nog even naar Cor Sanne, hij heeft nou zijn neusbeentje nog. Straks dus niet meer. Bedankt. Hartelijk welkom. Oh, ik weet meteen zijn naam, die hoorde ik heel zachtjes hier. Chris, klopt dat? Dag Chris. Dag Chris. Maybe I'm the Englishman you spoke about. Oh, you're the Englishman. Oh. Welcome. You like to say a few words? Yes, to the band? Okay. For those of you that can understand English, you've just heard it, all the compliments, all the praises and all the best wishes for Trend for the past 10 years and for the next 15, I think, up to 25. Hartstikke mooi. Thank you very much, Chris. Oh, moeten jullie het ook zien? Ja. Dat is voor in het clubgebouw. Daarstraks vertelde ik u dat ons land beschikt over een behoorlijk aantal country music artiesten. Eén daarvan staat inmiddels op de bühne. En ik heb altijd bewondering voor mensen die zo soepel zijn, zo easy going, om bij elke band mee te kunnen zingen, tevreden zijn met de begeleidingsgroep, of alleen optreden met een gitaar of met een geluidsband. Op alle mogelijke manieren. Een van die hardwerkende mensen in Nederland, dames en heren, is Ted Orange. A long time ago, got to know, dream that he fell by the way. She's living today. Okay, Willie. But she never complains of the bad times or the bad things she's done. She just talks about the good times they've had and all the good times to come. She's a good heart. Je wordt nog helemaal niet gefeliciteerd. Maar dat wou ik hier bij deze, allemaal stuk voor stuk, van harte gefeliciteerd met jullie 10 jaar bestaan. En ik hoop dat er nog in ieder geval 10 jaar bij komen, want jullie verdienen dit. Dames en heren, een applaus voor Trent. En er is nog een aardigheidje. Een tijd, hoe lang is het geleden, Roe? Hun zochten op een gegeven moment, wat zochten jullie, een zanger? Ja, een zanger. Dus ik gebeld naar Roe. En ik was nog maar pas bezig hoor, dus wat dat betreft kan ik me best voorstellen dat het mislukt is. Maar in ieder geval, ik ben bij Roel thuis geweest, een babbeltje gemaakt, een beetje zitten spelen, maar het is er nooit van gekomen. Gelukkig maar, want dit is goed, of niet? Dit is toch goed? Nou, dan ga ik weg. Goeiedag.